not low, tambri pinus refi. Una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ja, Bradangasa, jouw Debaka Cultuur TV speciaal voor jou hier op de Kruiskade. En natuurlijk door de Kruiskade wel lopen de Sramande. En ook weer hier, we zien, hey, Suma. King of the Kruiskade. Suma? King of Kruiskade. We zien King of the Kruiskade, Amandoroja. En natuurlijk de Amandoroja, daar gaan we kijken, we gaan babbelen. We zien een paar mensen hier lopen. En nou ja, de King of Kruiskade natuurlijk. Een lekker babbeltje. Hey meneer King, van je weer met baka? Midden, brada. Midden, roba kan je eten. En in een voetspan, hier heeft zij. Iedereen naar eten, Kruiskade. Hier heeft zij een restaurant, all over the world. Maar in een voetspan, moet ik niet idee. Leg van bij pikken, je tapu, een beetje in bas. Hier was dat niet, want er gebeurt zoveel. En wat heb je zo al gehoord? Mijn heren moet nieuws, mijn heren tak nog nieuws en mijn heren fake nieuws. Fake nieuws zou je toch tak zogenaamd lijkt moest go Holland op plek 16 naar wana. Als hij bij de fake. Maar ze zijn aan grond op toch. Maar dat qua tak de wanyameno. Maar ja, het is vervelend natuurlijk. Waarom fake news? Zij de man moest een nieuwsbrief nodig, een brief de tapa asani nodig. Dat alleen moest go Holland. Is fake, hè? Is fake news, ja. Maar ja, ook toen dat wordt dieren. Maar wat vind je ervan? Zij de was man moest doen dat die. Nee, de vijanden voor NDP toch. En de vijanden voor NDP, brada, dan neem je kwalijk. Maar heerseren. En toen met dat heerseren, en ik ga ama sayara. Ik ga maar top. Een top voor VHP, een top voor ABOP, een top voor NPS en een top voor partijen. Look alleen de 3 maanden. En in 3 maanden toch een pura amnestie op een man baka. En bij ons was ik dan dat ik tak aan een sabi. Uit Pieren TV. En bij de hoofdmatador. Want aan de NPS treft naar in de regering. Maar nou ja, dat is van brada. Maar even een vraag. Wat door even, want ik ben bij je thuis gekomen. En eerst in die comité. Jee! En wat door die? Afvraag af. Want ja, afvraag is op zijn kop. En natuurlijk, wij Surinamers, zoals ik graag afvragen de lekker naar. Is dat? Dus advies. Potafragabo, het is jouw verlag, maar Potafragabo, want zoals het hoort natuurlijk. Dames en heren, overal van grond op ons spoeden. We werken hier bar odi, maar bar odi, alles maar. We zijn tot raside. Moet je een antwoord nodig op afvragen mina in niet zo. Nemen jullie aan dat mina een stranaman, extra stranaman, trouwens voor mijn bigimoro, mijn oromoro, isabi toch. Dus mina een extra stranaman die geboren in het stranaman doti. En afvragen in niet zo, in niet zo ade. Dus in mi also ama wai lek familie lek wani. En samo pikuno. Mi wa action en posta pe lok pe persoon tak lok tu en pe gronde. E demos daar lok tu futu daar grond. Abon dan mek den aan time pe lok tu de want tele tak pe lok tu de alles mij lok gal lok tu. Maar suma tak drapa lok tu. Ons stap tak wel libita op planeet Aarde toch. En een planeet Aarde. Hij raast door het universum toch. En hij raast door het universum ver in het universum. Je sabi toch? Penna lukt en penna onder. Nou, maar dat sabi toch? Want lukt nou. Als mij tak te lukt wel lukt toe. Zeg je blauw toch? Maar morgen gaan blauw. Na blakka. Ja, maar de bouwen shit. De leeuwen shit lukt toe voetagro. De mannen wang si san mi abi mi oso. En plaats de man die commentaar op san mi etaki. De man lukt ze demi oso. Maar na typisch blakka man. En met de zeker dat alle commentaar die zeg maar blakka man lek misrefi. De safstare mustaki. Is dat toch? Lek de lukutak. Voor mijn vragen aan mi oso. Lek van een man taki. Allemaal e bosse umana egi fasi. Mi e pot mi vragen aan mi egi fasi. En brada sa onderlever commentaar at basana. Me beguno. Oliva vragen aan rus. Want a vragen tang so lek fade. Want lek van mi jamet egi uno kan de uno sabi. Sabi toch?
Maar me, sabi, dat is the biggest man of me, sabi toch? The ancestor for me. They look at me and they make me put a fragasso. En ik heb dat in de grond tapu disi. Alla gevaarlijk man. Vooral man de vindt uit. De man wat ik sta tras mij tegen de. Nee, de mij go de eigen way. En zo mij go me eigen way. Dus zo'n libi mina aan mi vraga. Mi vraga e wai boom. En ik me voor om de poot van vraga te in plaats van feestje. Me wat tak maar een fopoot no more. Maar dat is geen Surinaamse vlag meer. Dan is het dat in de me. En dan denk je tras man. Am denk je me. En zolang denk je me. Zolang denk je me kijk ik in de camera. Zolang denk je me. Dan aan mi vraga. En me wai mi vraga leg van mi wani. Dus brada na sa onuluka vraga mora. Artis zijn met aki. Oké, meneer King hier op de Kruiskade. Yes. Hoe gaat het met uw Fafi? Want u de tapakade. En het is lekker druk vandaag. Lekker druk en lekker Nederlandse weer. December weer. Kouru. Mooi, je moet je... Look at me weer, mijn jas. Bijna jas naar wat tamoren van mijn jaar. En ondersparen aan mijn boom. Ai, maar wat zijn de verdere ontwikkelingen? Heb je nog nieuws voor ons? Ja, natuurlijk nieuws. Snap je toch? Nieuws altijd daar. Sayere Morovara. Dus heeft zijn Suriname, brada. Dus ik niet ben er in Suriname. En nog gewoon vastjaren. Alle journalisten. Snap je toch? Dit is mijn laatste voorzitter. Snap je toch? Dit is eenmaal 24 uur. Hij loopt op een microfoon naar VSS Mataki. Want dat is mijn taki. Van de Firi. En ze opsta naar een partij die zeggen dat. Ik niet betrappen. En dan snap je, brada, maar alle mensen maar die zien. Betekent dat keren nou. Hoe kan ik hem horen varen? Like van Abraham, Simons, bepaalde smassen de mango. Want, look nou. Als aan voor bas. Taxma, tak kompot, leek, drap en andere mannen. Hé, brada, fawaka. Fuck, dat is met andere woorden. Nou, wacht maar, dat we als in de gaten. Volgens mij een chance, Rafi. Look, we een chance, charalek op het. Nou man, zo ver zal het niet gaan. Zo ver zal het niet zijn. Nou man. Natuurlijk, maar abero komen. Is dat niet ook? Maar aan de kant ook, brada. Dat denk ik man. Nee, maar de ontwikkelingen, heb je nog nieuws? Wat heb je gehoord? Heb je iets gehoord? Wat is realiteit? Hier was het, hè? No, man, no. Dus no, alle kanalen tappen toch. Alle kanaal tappen, zo'n sap. Eigenlijk de mij wacht die vloeken tak zo op sta. Is dat niet ook? Dan mij als je tak jong, otamo berry. Otamo na pamo berry. Even maar kies staatsbegrafenis. En de peers. Mevrouw Simons, met Beguno. Met kadewan volksbelang. Volksaangelegenheid. En nu aan gewoon raad. Toen we beraman, a prespe we beraman, paar pres drapen. Dan mek wan zogenaamd, dan mek wan mooi bigi, beri een mooi bigi kelder gaan man. Dat a pres drapen, moest trouwen pelgrim, am trouwen pelgrim precies, alles blakasma, alle oude NDP die wan wakago, wie die wan wakago na eerste uur voor het afscheid. Maar later tak na drapen, alles maar kan wakago drapen. Is dat toch? Dat ik tot een baas donja. Een baka na ma af mooi. Am na een mooi biggie gestaan. Dat alles maar kan go lukken man. Wins otenewan en dan kan nap. Am nap minimaal 100 jaar. Want de middag er nou, mi ook te wangen dat ik kreeg mi chino te die baas. Mooi is dat. Mi breed hier dat je wat jouw wens is, wat je graag zou willen zien. Wij van Cultuur TV, we blijven hier op de Kruiskade om kijken wat de andere mensen ook van vinden. We takken aan toesma et morovara. Zo nieuws dit hè, want nieuws lai. En dus like, en dan je moet actie mee. Ja, maar dat van dat je hebt al antwoord gegeven op de vraag. Maar nou ja, dat wil lukken de transpa. Ja, dat net dat je Thiago. Maar student je dadelijk, maar ik wil andere mensen ook de kans geven om te praten. Dan ben je baka. Abon. Oké, dan ben je baka, maar ik net maar dat je thuis zo toe. Abon, jij no. Terus wat aku. Look no. Alle mevrouw Simons. Alle de NDP'er. Die in het DNA no. De mannen voeren oppositie. Because de man voor oppositie. Dat je lukt de sanisa bastaki. Eigenlijk de man kon naar de eigen verhaal. Marcel Oostberg, bij in Holland, dat is habitueel toch? Maar kon volgens mij mijn gweboende baka. Om te lezen mijn kat op nieuws, is zo dat man tak lukt no. Dit heeft dat heeft. Maar dan was man vangt de nieuws op voor Google die gerne in de DNA. Eigenlijk
Na alle deden maar met mijn keer naar India. Maar bouw feit doe je best aan de man. Amana doe niks. Amana doe niks, brada. Als het ware, alle deden de mijn potamanta doorzien. En toen mijn potamanta doorzien, de heer NDP ben volg bakken man. Ja, maar de vrouw, Assadat, of vrouw nee. Anasari. Dat is mijn doe hem best wel, maar zo lees. Maar dat is sorry toch. En dan staan die samen taki. Tegen voor oppositie brada. Dat je nog mag doen in commissie naar de man tak regel tori naar de man. Want eigenlijk de belangrijke tori zijn regel naar de man tak. Zij zijn dan alle de hoogste steden maar VAP doen. Zij zijn dan rechterlijke macht. Je doet zo wanneer naar contra. Una rechterlijke macht je naar contra morera. Want in de rechterlijke macht die deze de land op boven bij Bribi. Daarbij hebben we een geloof in de manati, naar de manati straffen. Waaronder als maar even bij het speciaal bij de Wamblakas. Maar look, 12 koelie naar Wamblakas. Oké, mensen, jullie hebben het gehoord. En meneer King heeft zijn zegje gedaan voor vandaag. En wij gaan natuurlijk weer op zoek naar de anderen. En dan... Ja, maar kan je bakken? Want... Nou, respect zijn. Want er zijn de maar... Even een weekje, dat is een voering meer. Ja, dat is een voering. Dat begin denk ik, zei Wantaki. Maar in het eerste wil ik ook wat de mensen nog hier te vertellen hebben hier op de Kruiskade. Dan komen we zo bij de heer King. Want de heer King heeft meer in petto. Mensen, we zijn hier op de Kruiskade. En natuurlijk kijken we naar Pedesrama Funde. En hier zien we meneer Fawaka. Hoe gaat het u? Alias Bonjo. Alias Bonjo. Okay, Bonjo, Faide. Heb je het een beetje gevolgd? Je komt ook uit Suriname? Nou, ik ben gewoon de Surinamer. Ja, ik vind het erg dat die man weg is. Maar ja, hij heeft zijn werk gedaan. Ja, laten we hem gewoon leggen elkaar rusten. Mek de man liever man. Mek hem gewoon rust uit. Mek hem doen sani. Asari no, ama doen sani. Maar ja, in uno aina te dede, ino boom. Isabi toch? Maar mek hem go in lobby. Ulobamang. Ja. Ulobamang heeft zoveel gedaan voor Suriname, Ulobamang. En als je zo naar hem kijkt, hè, 5 bij 4 waar was je op dat moment die hier aan Nieuwso? Ik ben daar ook. Ja, en die meer aan Nieuwso, ja. Mino Vierboom, ja, Sari wel. Maar ja, hoe allemaal ook wel aan die. Maar doe roko, buroko ado. Maar meestal dat die de inenge carbon toch. Maar tegen Libis man lobby. Maar na maar pour me uit mi ma oso, vroeg mikis aden kitak ai mi moet uit mi ma oso voor bouwen oso voor no de las. Dus mi breed tak maar leer meer dat. Oké, mooi man. En als je nog iets wilt zeggen tegen het Surinaamse volk, zei Lukuyu op dit moment. Je hebt ons aftaki? Als er een volk, me ka oso dadelijk. Me gwa oso dadelijk. Je was een naam tussen? Ja, me gwa voor goed. Ja. Je gaat liep drapen. Hoe lang ben je in Nederland geweest? 34 jaar. Na 34 jaar was een naam baka. Ja, net door de jammer toch. Mooi zo. Oké, je want ook wat tussen man, Odi? Alles maar strana. Voor alla vraga. Vraga, vraga. Mooi man. Ja, bo, mooi. Oké, je gaat tussen. Nee. Apur mi boom. Maar Oost-West thuis de best. Oké, thank you. We bari was je en dank dat je voor de kamer bent gekomen. Dank je. Ja, brada, gaan staan hier op de Kruiskade. En natuurlijk, terwijl je des Ramadan, dan moeten we even een gesprekje hebben natuurlijk. En je ziet het, hè. Sari Tori. Dag meneer, wat is uw naam? Errol. Hi Errol Feigo. Je hebt het nieuws ook gehoord van onze ex-president. Nou, dat hij weg is, vind ik niet erg. Niet erg. Iedereen heeft zijn beurt. En het is nu zijn beurt geweest om weg te gaan. Dus ik ga ook binnenkort weg, maar ik weet niet wanneer. Wij allemaal gaan een keer. Ja. Maar het is toch een ex-president. En wat heeft hij voor u betekend? Nou, hij was mijn president niet. Want ik ben in de jaren 70 hier gekomen. Dus mijn president was hij niet. Was hij niet, oké. Maar ik ben wel eens naar Suriname geweest de tijd dat hij daar president was? Weinig. En wat vond hij van hem? Hoe deed hij het voor u in uw ogen? Niets gedaan. Voor het land Suriname, heeft u nog wat kunnen zien? Zoals elke president is gekomen, het volk rouwt. Op dit moment de meeste mensen rouwen. Waar was hij toen u het hoorde? Thuis. En dan bent u een beetje geschrokken, want niemand had het verwacht, niemand had het zien aankomen. Nou, dat hij weg zou gaan, hij was namelijk ziek dus. En als hij geen medisch gehad had, was hij misschien nog in het leven. Dus hij is het buitenland ingegaan. Waar hij is gegaan, weet ik niet. Maar dat hij geen medicijnen gehad heeft, was te verwachten dat hij weg zou gaan.
Goed, heeft u nog iets te zeggen? Heeft u nog mensen om te groeten? Of wilt u nog iets zeggen tegen het volk misschien? Ja, ik wil iedereen in Suriname die ik ken of die ik niet ken, nog het beste toewensen in het nieuwe jaar. En veel succes in het nieuwe land. Hartelijk dank dat u voor de camera bent gekomen. En wij wensen u ook het allerbeste. Ja, dank u wel. Oké, jij ook hoor. Ja, Bradangasa ook weer hier bij Ronnie op de Kruiskade. Ronnie, goeiedag, Faigo. Oh, ik word rustig. Met een beetje triestig gevoel, maar voor de rest gaat het wel. Ja, je hebt het ook het slechte nieuws gehoord. Jere dat je bij deze belaast buiten aan de morgen. Waar was je toen je het hoorde? Als ik het goed heb, kwam ik toevallig bij mijn familie. En toen kreeg ik het bericht te horen van dat hij weg is gevallen. Het was wel even schrikken, want ja, nog niet zo gek lang geleden, een paar dagen daarvoor, was alles koekenij, alles ging goed. En toen kreeg ik dat te horen en dan was het even een tik om te denken van, zo, hoe komt dat ineens zo? Ja, het was even schrikken, want het is vrij plotseling. Ja, het was zeker vrij plotseling. Ik denk dat het hele hoop mensen geschokt heeft, want ze waren volop in voorbereiding naar volgend jaar toe. En dan als je dit ineens krijgt, dan zorgt het voor een hele hoop stof. Mensen krijgen allerlei soorten gedachten, suggesties van hoe kan dat, hoe kan het zo ineens gebeuren. En dan kan het voor heel veel reacties en vervelende dingen zorgen, maar hopen dat alles gewoon een beetje rustig verloopt. En dat ze op een goede en relaxe manier ermee omgaan. Laten we hopen dat alles fijn, goed verloopt. Het is natuurlijk triest voor de nabestaanden. Heel veel Surinamers die hielden ontzettend veel van hem. Hij was een geliefd persoon bij velen. En toch is het raar. Ik keek toevallig naar de televisie, ik weet niet of je het hebt gezien. Brunswijk zei vorige keer, 18 december heeft hij foto's gekregen van Bouterse. 18 december. Heb je het kunnen volgen? Ik weet niet of je het hebt gevolgd. Ik heb dat niet exact gevolgd, maar ik heb wel, ze waren volop in connectie met elkaar. Dus ik neem aan dat het allemaal nu voorbereidend werk is van wat er allemaal volgend jaar zou moeten gebeuren. Ja. En dan kan ik me best voorstellen dat dit voor heel veel shock in heel hoop huizen binnen Suriname en zowel buiten Suriname zorgt. Klopt, inderdaad, want ik keek naar de televisie en toen zag ik dat Brunswijk zei van 18 december heeft die man me nog foto's gestuurd, joh. 18 december is pas geleden. Maar dus hij was voortvluchtig, zeg maar. Maar 18 december had hij wel contact met Brunswijk dan. Ja, het is heel raar hoor, heel vreemd. Maar uiteindelijk, we gaan ervan uit van dat er ik ben en blijf altijd een gelovig mens. Dus ik hoop en ik ga ervan uit van dat het allemaal goed zal verlopen. En als er foute dingen daarin plaats hebben gevonden, ja kijk, dan zal het ook wel aan het licht komen. Zeker weten. Kijk, het is zo van, ja, die man was voortvluchtig. Hoe kijk je ernaar van, oké, het is gebeurd, het is klaar, moet het over zijn. We gaan die man begraven bij Kasanikba. En of zeg je van, want ze gaan nu zoeken naar dingetjes van, wie is medeplichtig? Begrijp je? Ze gaan nu zoeken naar een bus waarmee hij is vervoerd, noem maar op. Of zeg je, ja, dat hoort erbij. Ja, kijk, het is heel logisch dat je dit soort reacties krijgt. Puur omdat mensen dit allemaal niet hadden verwacht. Ze zagen het niet aankomen. Ik hoorde wel later van dat hij ook wat, vervelende dingen had. Een beetje ziek, regelmatig ziek en al dat soort dingen. Dus het kan allemaal gebeuren. Maar op het moment dat het gebeurt, zorgt het voor een hele hoop suggesties. Dat mensen gaan denken van, maar hoe kan het? Ineens zo, de een op de andere dag, dat die persoon wegvalt. En kijk, laten we eerlijk zijn, er zijn heel veel dingen in het spel. Er is olieopkomst, er is van alles opkomst. Dus uiteindelijk, soms en vooral in deze tijd, in deze wereld waar we in leven, weet je dat een mens, een individu is niet opgewassen tegen kapitaal. En dan als het om kapitaal gaat, dan zijn ze tot alles toe bereid. We hopen het niet. Want als dat soort gekke dingen gebeuren, dan weet je van dat de wereld op zijn kop zit. En dan hoop ik dat het allemaal goed verloopt, want elk nadeel heeft een voordeel. Elk voordeel heeft een nadeel. Dus als het verkeerd, dat mensenhand erin zit, dan denk ik dat dingen anders zullen uitpakken.
Ja, laten we hopen dat het zich veel beter gaat voordoen straks. Maar hoe kijk je ernaar? Hè? Bouterse, een man, geliefd. Maar er zijn heel veel mensen die nu zeggen van... jongen, die man heeft zijn straf niet uitgezeten. Met andere woorden, hij is er goed vanaf gekomen. Dat zeggen mensen. Hè? Dus, hoe kijk je ernaar? Kijk, één ding weten we van dat je mag nog zo'n lieve vent zijn. Je zal altijd vijanden hebben. En in de Bouterse situatie heeft hij vrienden gehad, maar misschien veel meer vijanden. Maar uiteindelijk heeft hij een bepaalde stempel achtergelaten. Hij heeft een goede reputatie opgebouwd. Hij heeft heel veel mensen goed gedaan. Want anders was hij niet groot geworden als partij. Dus, je moet ervan bewust zijn van dat hij heeft het goed gedaan. Als hij op een eerlijke manier is weggevallen of op een natuurlijke manier is weggevallen. Nou, de tijd die zal het wel blijken. Maar ik hoop dat ze goed onderzoek naar doen. En uiteindelijk, als ze ook daarachter zijn gekomen van hoe het is gegaan door de mensenhand of door de natuur, dat ze het ook duidelijk zeg maar naar buiten brengen. Dat mensen dat ook allemaal weten. Want als mensen dat niet allemaal weten, dan ga je toch individuen krijgen. Echte diehard Bouterse mannetjes, die zullen toch op hun manier daarmee omgaan. En dan kan je gaan afvragen van wat voor manier is het. Is het een nette, eerlijke manier of is het op een, zeg maar een soort van wraakneming? Oké, en de vraag dat zich nu ook voordoet, heeft hij recht op een staatsbegrafenis? Hij is een president geweest. Heeft hij recht op een staatsbegrafenis? Of zeg je van hij is veroordeeld? Dus ja, dat is verdeeld. Hè? De een zegt ja, je moet een staatsbegrafenis. En de ander zegt nee, hij is veroordeeld. Nou, dat vind ik niet. Kijk, niet omdat ik hier zo woon of omdat ik dat niet heb meegemaakt. Want toen dat allemaal gebeurde in Suriname was ik al vertrokken. Maar het is een leider geweest. Een leider met al zijn goede en zijn kwade dingen of gedrag. En dat hebben ze allemaal. De een die doet het op een wat nettere manier. En de ander die doet het precies hoe die denkt dat hij het wil doen. Dus hij heeft gewoon recht op een staatsbegrafenis. Ja, mensen, u heeft het gehoord. Hij heeft recht op een staatsbegrafenis. Is er nog iets wat je zou willen zeggen? Kijk, het volk kijkt nu. Heel veel mensen zijn verdrietig. Het is een president geweest van Suriname. Hij heeft heel veel goeds gedaan voor het land. En ja, Wallace Maisari, als jij nog iets zou willen zeggen, wat zou het zijn? Nou kijk, ik ben en blijf altijd positief. Wat er ook gebeurt, als er iets negatiefs gebeurd is, een negatief gebeurtenis heeft altijd een positieve kant als je op een goede manier daarmee omgaat en daarnaar kijkt. Dus ik denk ook dat de intentie van Bouterse was goed, want hij heeft heel hoop goede dingen gedaan. Dus hij heeft een bepaald, voor mezelf zeg ik, hij heeft een bepaald energie gecreëerd. En als dat allemaal doorgezet moet worden, dan zal dat ook gaan gebeuren. En het kan zelf voor verbroedering zorgen. De reden waarom, er zit geld in het spel. Ze zeggen van dat hij een foute reputatie heeft opgebouwd. Maar hij heeft ook goede dingen gedaan. Dus hij heeft zijn achterban. Hij heeft een gigantisch grote achterban. De kans was zelf groter dat hij de grootste partij weer zou worden. En nu daar hij is weggevallen, denk ik dat de kans alleen maar nog groter is geworden dat hij een veel grotere partij wordt. Dus ik denk dat als we op een goede manier daarmee omgaan, als mens, op een fysieke manier, maar ook het geestelijke stuk moeten we nooit vergeten, want dat bemoeit zich ook met alle gebeurtenissen, alle happenings wat op de aarde gebeurt. En ook met de situatie van Bouterse. Dus het kan ook deels, zeg ik, voor verbroedering zorgen, want geld brengt mensen bij elkaar. Het brengt ook mensen ook uit elkaar, maar geld brengt mensen bij elkaar. En uiteindelijk, als je ziet, als jij de leider bent en je probeert bepaalde touwtjes in handen te houden en je ziet dat de kans alleen maar groter wordt, want je hebt dingen goed gedaan, maar je hebt ook heel veel foute dingen gedaan, wat jouw reputatie gaat beschadigen. En uiteindelijk, als jij ziet van dat je daardoor zeg maar je positie gaat verliezen, dan ben je al gauw geneigd om vriendschap te maken, om te verbroederen, om uiteindelijk toch om de boot niet te missen. Uiteindelijk dan kan het gaan zorgen dat mensen elkaar gaan opzoeken. Partijen gaan met elkaar gaan werken. Ze gaan nu naar elkaar gaan luisteren. Dus weer de sangabouten, of naar smadwing, of even naar natuurdwing. Uiteindelijk, als sempis dat samsa, zorgen die verbroedering en dat mensen bewuster gaan worden van dat, waar zijn we mee bezig? Hoe zitten we in het land? Wat heeft die man gedaan? Hoe gaan we dit aanpakken?
Wat kunnen we doen om uiteindelijk gezamenlijk met z'n allen van de ontwikkelingen en de vooruitgang van Suriname te profiteren en te genieten? Wijze woorden, mooie woorden ook. En dat was ook de insteek van de heer Bouters. Hè? Dat je verbroederen, bouw Kondre op. Hè? Hij zei het altijd, kom op, Rokojak Kondre. Nou, lok me, global Kondre, dat zijn zijn woorden geweest. En je zegt het precies zoals hij het zou ook willen horen, denk ik. Ja. Mooi man. Ja, kijk, en ik denk ook dat Bouters, laten we eerlijk zijn, hij was op een positieve manier bezig. Als hij beïnvloed werd door van buitenaf, dat hij bepaalde stappen heeft gezet, dat hij bepaalde dingen heeft gedaan, waardoor hij de drager is geworden van alle vervelende wat er is gebeurd. Uiteindelijk, er is een Almighty, er is een veel grotere God, dat uiteindelijk zal zorgen dat de waarheid aan het licht komt en uiteindelijk zijn doelen, zijn streven, zijn verlangens zal toch geresulteerd worden, zal toch geboekt worden door samenwerking van misschien, waar zij misschien vroeger dachten dat het vijanden waren, ga je zien van dat dit voor verbroedering gaat zorgen. Want er is economie in het spel, er is een menselijke stuk in het spel en uiteindelijk wil niemand de boot missen. Dus uiteindelijk, als ze daar allemaal van willen profiteren en gerust te stellen in het land voor de algemene bewoners van Suriname, dan zal je zien dat ze naar elkaar zullen kruipen en dat ze misschien beter naar elkaar gaan luisteren, beter met zeg maar de gemeenschap gaan communiceren, zodat er een bepaalde rust in het land komt en dat ze met z'n allen gekleurde mensen zeg maar, van de vooruitgang van Suriname gaan profiteren. Heel mooi gesproken, wij gaan je weer bedanken, Ronnie. Heel mooie woorden weer. Je hebt je best weer gedaan. Dank je wel weer dat je voor de Kamer bent gekomen. En ja, dadelijk eind van het jaar wil je de mensen nog iets zeggen. Ja, ik wil ze allemaal een gelukkig nieuwjaar wensen. De kerst hebben we al gehad. Het is allemaal leuk geweest, druk geweest. En uiteindelijk wil ik al mijn, zeg maar mijn achterban, mijn mensen zeg maar, die me volgen, wil ik een gelukkig en zalig nieuwjaar wensen. Dank je wel. Wij wensen jou dat ook toe. Ja, Abo, thank you. Ja, Bradangasa Kruiskade hier natuurlijk. En dan wil ik op het Esramande. En hier hebben we een heer voor ons. Dag meneer, wat is uw naam? Howard. Howard, meneer Howard. Dag meneer Howard. Hoe lang bent u al in Nederland? Ja, ik ben al zeker vanaf 1978 hier. 78? Ja, nou een mooi pissie. Ja, maar nou een mooi pissie, ja, is wel waar, ja. En ik ben bekend ook als DJ Howard, weet je. Ik draai vaak muziek ook, weet je. Dus... We hebben nog een DJ ja toe mensen, dus Masaba Factu. De ontwikkelingen heeft het zo een beetje gevolgd wat ook in Suriname is gebeurd, Bouters. Ik vind het wel erg wat gebeurd is, dat hij overleden is. Hij was een goede man, ja, hij heeft goede dingen gedaan. Ook, ja, ik zeg geen dingen, ik oordeel niemand. Weet je? Nee, we oordelen niet. Nee, we oordelen niet. Nee. Dus hij heeft ook goede dingen gedaan. Dat alleen wat ik wil zeggen. En waar was u toen niet hoorde? Iets kreeg? Nou, ik ben wel geschrokken, ja. Je had er niet zien aankomen, toch? Ja, ik zei, ze gaat niet aankomen, nee. Maar ja, ik schrok een beetje, ja. Dat ja, de oude leider is overleden. Weet je? En, ja, het is wel erg. Tuurlijk, het is erg, ja natuurlijk. U bent al een poos hier in Nederland, maar u volgt ook de ontwikkelingen van nu, hoe het gaat in Suriname. Dus van Sanego, heb je mensen daar, wat heb je wat te zeggen? Ik heb nog een broer daar, weet je. Hij had een broertje gehad, dus ja, ik wil hem graag gaan zien. Ik was nog dit jaar daar. Wat vond u van het land zelf? Van Kondre Go? Ja, ik vond het wel erg dat het is een beetje achteruit gegaan. Ik zeg het eerlijk. Een beetje achteruit gegaan. Maar ik hou van mijn Suriname, weet je. Lekker eten, alles, hè? Ja, toch. Milo Misrananya, weet je. Lekker, weet je. Ik vond het leuk. Maar ja, ik vind het wel erg dat het een beetje achteruit gegaan is. Dat wel, ja. Ik heb ook gedraaid toen ik in Suriname was bij Broodje. In Opoku? Met Boston, Hers, DJ Rowalden. Ik heb met die mensen gedraaid. Weet je, dat is leuk om ze weer ontmoeten, weet je. En je draait nog steeds? Nog steeds, ja, nog steeds. Het is mijn hobby. Dus dat was mijn hobby van Holo, hè? Ik kan want dit is op mij. Ik ben DJ Howard, dus ze kennen mij, weet je. Dat is geweldig, dat is mooi. Goed, eind van het jaar, door, nieuwjaar komt eraan. Die mensen naar de kijken. Wil je nog mensen de groeten doen? Wil je nog mensen erbij? Ik wil iedereen de beste wensen. Met veel gezondheid, dat is belangrijk. Ja, met veel gezondheid. Ja. Mooi man, thank you. We gaan je bedanken. Thank you dat je voor de Kamer bent gekomen. En we takken te Kajari toe. Oké, power hè. Ja mensen, je ziet het, we zijn hier op de Kruiskade. En op de Kruiskade kan je iedereen tegenkomen. Je wakker ja en dan, hey, super wist je ja.
Beta, wie kent hem niet? En natuurlijk, Toosje Beta, moeten we even met Beta in gesprek. Want er gebeurt zoveel. En Beta heeft bijna op alles wel een antwoord. Daarom ben ik ook blij om hem hier te zien. Beta, hoe gaat het mee? Boy, I go aan fasi, I go. We proberen, we poes. Je doet je best, je poespoesoe. Maar op dit moment, Sanande, want Chinsari, ik weet niet dat je het gevolgd hebt, zo een beetje. Heb je wat gehoord? Nou, dus het nieuws was binnengekomen dat Biggie Maf Kondre Isabi toch amang Gwelibi, begrijp je? Dus ik heb er wel wat vernomen. Dus a kers ben je echt een rustige kers, een sari soort kers. Ai, boy. Klopt, heel veel mensen hebben het droevig nieuws ontvangen, waardoor we losmaak kers ben, down. Maar gelukkig, gado steun naar een biggie verlies die. Hoe heb je baas gezien? Hoe heb je baas gekend? Ik zag hem als een visionaire leider, een man met een visie. Een man die weet wat hij graag wilde bereiken, wat hij graag wilde hebben. En hij heeft zijn uiterste best gedaan. Hij heeft zich ingezet voor land en volk. Toch? En hij is de enige leider die echt zijn partij heeft opengesteld voor elke bevolkingsgroep. Ja, dus afas van mij ben op baas persoonlijk. Is op zijde, ik ben op baas ook toe. Omdat baas bij de man toch, hij had altijd te luisteren hoor. Hij stond open voor ieder. Dus Wama zei kostbaas toch? Nou ja, minus op zijde. Hij was iemand van het volk. Aman bij de tussen deze man. Aman bij Chibri. Aman bij weet je? Aman bij Goina Ghetto. Aman bij de Alasee. Hij was overal om te zijn voor ons Surinamers. En daarom is hij een volk Lobaman. Ik heb het meegemaakt ook in Suriname bij de Youngboy toen. En ik heb hem dus ook gekend. Dit persoonlijk maar. En ja, Aman, je zag duidelijk. Aman, hij leeft met je mee. Aman hij was er voor het volk. Tuurlijk was hij er voor het volk, omdat baas toch naar president, Amabe de president, hè? Hij is een gewezen president. En hij is de enige president, toch tenminste in de jaren Samida Grondtaputak. Hij heeft ontwikkeling gebracht. Onder zijn regering zijn er scholen gebouwd, er zijn wegen aangelegd, geasfalteerd. Hij heeft de kansarme burgers heeft het mogelijk voor ze gemaakt dat ze naar het buitenland konden gaan om te gaan studeren. Dat ze op hoger niveau onderwijs konden genieten. Dus amana echt een sleutel, een sleutel, echt op het door een lagere klasse onder de bevolking. Dus ja, is de enige leider die echt het gevoel van nationalisme heeft doen herleven in de burgers van Suriname hoor. Oké, de duidelijke taal. Het is een man geweest, een groot man. En kijk nu, hoe kijk je verder naartoe? Wamberi Kong, staatsbegrafenis, hoe zie je het? Nou, als het nou een staatsbegrafenis gaat zijn of een volksbegrafenis. Kijk, aanhang voor baas ben Biggie. En we zullen het wel zien, de feiten zullen er zelf zijn op de dag zelf dat hij wordt gecremeerd. Want we weten al dat hij gecremeerd wordt. Dus als aan dat ook Biggie, echt een groot gebeuren. Dus laat het zo snel als mogelijk voorbij gaan, zodat het verwerkingsproces kan beginnen. Maar wat we niet moeten vergeten is, we moeten meenemen wat hij ons allemaal heeft geleerd. En ja, wat zijn visie was, toch, we moeten het blijven voortzetten in de ontwikkeling van het land Suriname. De ontwikkeling, want dat was zijn wens, dat we gebroedelijk, gezamenlijk meewerken met de opbouw van ons geliefd Suriname. Dat was zijn wens. Broemtje Jari zei hij vaak. Ja, het was een echte Broemtje Jari. Je hebt alle bevolkingsgroepen die voorkomen in Suriname, heb je in de partij. En het is ook de enige politieke partij die is opgericht, niet op basis van etnische belangen of wat het ook mag zijn, maar echt op basis van ontwikkeling, op basis van visie. Is de enige partij met een goede leerschool die echt kan zeggen van, hey, weet je, dit is onze visie, dit willen we bereiken, dit zijn de doelstellingen, hier gaan we naartoe. Maar elke andere partij die komt, je hebt leiders die kwamen en zeiden van, ja,
Je weet toch, deze partij is voor de weet ik veel, dat is voor de Bosjavanen, dat is voor de... Dit is de enige partij die zegt van, weet je wat, we zijn er voor ieder. Kom, laten we het land gezamenlijk opbouwen en dat is het. En weet je wat ik niet snap? Je hebt mooi gesproken, mooie woorden, opbouwen. Maar toch zijn er mensen die nu fake news het land insturen. Een brief dat het lijkt naar Nederland gebracht moet worden. Noem maar op. Er is altijd fake news. Een paar mensen zeggen ja, hij was laf. Dus er is heel veel fake. Terwijl er heel veel droefenis nu is. Toch krijg je mensen die de zaak willen verstoren. Hoe kijk je daarnaar? Nou, dat soort mensen moeten er ook zijn natuurlijk om het een beetje spannend te houden. Want ja, zonder hun is er ook geen nieuws. Maar ik wil ze ook duidelijk maken van laten we de rust zoveel als mogelijk behouden in ons geliefd land Suriname. Omdat de una abajugu van nodu. Afas van kondre dikba, kondre jes wan broko per nasi bijna. Dus kuna go jugu moro fara. Laten we de rust behouden. Met chara bigima afkondre gwa in laatste rustplaats of likfotak wo kremera man. Ko doe dat hier en dan start het verwerkingsproces. Ja man, dus stoppen met het fake news. Stoppen met het fake news, dat is heel belangrijk. Dus en hoe kijk je ernaar? Het is een begrafenis. De president, de huidige president, moet er ook zijn natuurlijk. Nou, als hij nou erbij wil zijn of er niet bij wil zijn, wat er sowieso gaat gebeuren is, Oom D krijgt een hele grote uitvaart. En men gaat komen vanuit alle delen van Suriname, van het oosten naar het westen, van het noorden naar het zuiden. Men gaat komen vanuit alle delen van Suriname. Dus ja, ik kijk er naar uit. Ik zeg gewoon, president Santokhi, ja, hij zal zijn medeleven wel hebben getoond, maar hij hoeft er ook niet aanwezig te zijn als hij dat niet wil. Er staat nergens geschreven dat hij verplicht aanwezig moet zijn. Dus ja, het is een persoonlijke keuze van hem. Een persoonlijke keuze van hem en dat zou je respecteren? Ja, natuurlijk moet ik dat ook respecteren. Ja, omdat je gaat toch mensen hebben die otak, ja, president no go of no go. Weet je, stel hij zou zeggen ik ga niet, dan ga je weer mensen hebben, het is de president. Weet je wel, dat heb je vaak. Altijd is er iets. Maar goed, laten we hopen dat het allemaal goed loopt. En dat niemand echt achteraf gaat zeggen, dit is naar Bedboom of dat naar Bedboom. Laten we zijn zoals Amambe Wani, geboortelijk en dat ook om Suriname op te bouwen. Is er nog iets? Wat je zegt van jongen, dat wil ik zeggen. Oruyari, noem maar iets. Wat wil je zeggen? Nou, eens had de politieke leider gezegd, is decembertijd, is Pagara-tijd. Iedereen is een beetje agressief. Nou, ja, gaan jullie zuinig om met jullie geld. Januari hoeft geen lange maand te zijn. Zolang je weet hoe je omgaat met je geld, dan kan je zeker weten dat januari geen lange maand hoeft te zijn. En Abu Ede, probeer de rust te bewaren, probeer de eenheid te behouden in ons geliefd land Suriname. We zijn één volk, we moeten leren om één natie te zijn, want dat is ook wat DC Bouters ons geleerd heeft. En laten we dat altijd vasthouden, maar niet alleen vasthouden, laten we het ook toepassen. Hele mooie woorden van de heer Beta. Cedric, oké. Ja, zo is het helemaal. Ja, natuurlijk, je kan niet takwas maar odiëte, want je hebt natuurlijk ook mensen in Suriname. Nou, mina los tutak no as ma oditide, udi wap chisari isabi toch, mina vier takwas ma oditide. Nou, mensen nemen jullie niet kwalijk, maar ik tak odiëre. Maar goed, dankjewel dat je weer voor de camera bent gekomen. Hier Cultuur TV speciaal voor jou. Hier op de Kruiskade. Dankjewel. Ja, Bradangasa, hier op de Kruiskade. En hier op de Kruiskade, je ziet Mati, Brada, iedereen komt hier tegen op de Kruiskade. En hier zien we weer een meneer Faigo. Hoe gaat het mee? Mijn naam is Guno en met mij gaat het goed hoor. Mooi Guido. Guido, je bent nu in Nederland. Wanneer ben je in Nederland gekomen? Nou, ik woon al sinds 92 in Nederland. Oké, vanaf 92, mooie tijd ook. Ja, triest nieuws tegenwoordig. Ja, laatst hoe je bouwt aan het demoren. Waar was jij op dat moment en heeft het je ook geschokt? Nou ja, goed. Ik was gewoon thuis. En natuurlijk zo'n bekende man, leider, voor alles. Als dan zo iemand komt te overlijden, dan
ga je natuurlijk de nieuws volgen, papers, weet je, is het waar, is het niet waar, noem maar op, is het in Sky gezet, weet je, al dat soort zaken, weet je. Dus in dat opzicht, weet je, maar al heel gauw kwam het aan het licht dat het werkelijk was. Dat het werkelijk is, inderdaad. Maar hoe kijk je er tegenaan? Wat er allemaal is gebeurd en wat betekende hij voor jou? Nou ja, goed, Bouterse heeft zijn, ik denk dat hij voor iedereen zijn dingen heeft positief. De ene heeft het positief ervaren en de andere heeft het negatief ervaren. Maar ja, goed, ik sta gewoon neutraal, hè. Weet je, kijk, als je iets niet mee hebt gemaakt, dan kan je ook moeilijk oordelen. Je kan natuurlijk je gedachten erover hebben, maar dat is het eigenlijk. Ja, zeker. Goed, natuurlijk, een president is er niet meer, Surinaams volksleider. Heel veel mensen hebben van hem gehouden, hè? Of Lobamang. En natuurlijk, Asansari. Als je nu tegen de mensen zou kunnen praten die nu naar je kijken. Zij begon tijden, man. Ja, Sammy tegen de man. Hou het over cool. Ik bedoel, het is een beetje eind van het jaar. Weet je wel, mensen halen boodschappen, familie, noem maar op. Die zie telefoon bellen, alles wat zijn op sa. Hoor je de cool, tambo naar je familie, naar je brada, naar je son, naar je ching, naar je man, naar je pa, naar je neef, naar je tante, naar je omo. Hoor aan boom en met wiens alle Suriname in Holland en alles maar eigenlijk over heel de wereld. Een zalig uiteinde en een voorspoedig 2025 toe. Heel mooi gesproken, heel goed gesproken. Heb je nog mensen die je de groeten speciaal zou willen doen? Nou ja, goed. Ik heb familie in Nederland, familie in Suriname, kinderen, noem maar op, vrienden, mensen van de werkvloer. Dus hun steek ik ook het hart onder het riem. En ja, ik wens ze allemaal het beste toe natuurlijk voor het zalig uiteinde en een voorspoedig 2025. En dat het leven voor hun allemaal eigenlijk ook veel beter mag gaan, mocht het niet goed gaan. Heel mooi gesproken. Wij wensen jou ook een zalig uiteinde en een voorspoedig nieuwjaar. Namens Kulturu TV en al de kijkers. Ja, dankjewel dat je voor de kamer bent gekomen. Thank you. Hartstikke bedankt. Ja, Baranasa, jij de Baka Kulturu TV van jou. En natuurlijk als je lekt jou de Baka Kondremang. En dan als er een serie. Iedereen is er bezig voor bij iedereen lekkernij, oud opnieuw. Serie. Iedereen aanwezig. Je ziet hier kan je van alles krijgen. Toko Kondremang, pressie. Famous de voorbij. Jo, Boskopo. Hier kan je van alles vinden. Ja, Bradanga staat nog steeds hier op de kruiskade. Het is al heel donker geworden, dus je kan doen. Maar de heer King die staat nog steeds hier. Wat ik jongen? Want takipjes en natuurlijk, wij van Kulturu TV geven hem de gelegenheid voor Taki. Hey, was aan niet verleden met een film. 18 Brunswijk, Taki. 18 december had hij nog foto's. Hij foto's gezien van de heer Bouterse en Sint-Jamang. Nou, afscheid. Wacht, samen niet? WhatsApp bericht gaman. Dus met andere woorden, maar we doen contact naar dus eigenlijk PG moest tikken naar VP contact jongen brada. Zeker even samen dat we op contact gaan man. Maar Brunswijk tak nee, ik had geen contact, ik had het niet geopend. Ja, maar ze mij een brief dat. Zie je, we gaan 2-3 jaar. Brada, jij nog komen we terug voor de gek. Om te zien dat we kunnen aan een beetje man, aan het trefbeginsel aan een voor kauteren. Maar we gaan kauteren kapot boeriki. Maar tak nee, maar kies wat een bericht van op 18 december. Maar we gaan oppassen niet, want ik heb het niet pas gezien aan de opping. Maar dan denk je toch, brada, hoe dom of hoe stom of hoe slim kan je zijn? Ik kies zo'n bericht op 18 december. Dan contact even zijn camera, terwijl op 25 december, dan zijn allemaal dit. Ik bedoel maar, brada, hoe dan? Maar wat zou de politie hiermee moeten doen dan? Meneer, de vicepresident oproepen en zeggen van, brada, mi want tagang. Ik wil met je spreken, snap je toch? Want ik ga tak in op man. Maar misschien daarvoor, ik kies zo'n bericht. Maar ik ben op den toe. Maar hij is, hij is onschendbaar, maar dan mag ik naar de telefoon. Zo moet ik dat. Hij is toch onschendbaar? Man,
Rechterlijke magisternij op Alassani. Dus hij is niet onschendbaar. De boevenbende dat hij... Maar wacht. Maar dus VP is toch onschendbaar? Niemand is onschendbaar. Under the law of the God is niemand onschendbaar. De mag ik naar wat telefoon. Natuurlijk. Nelijk van hem kan ik niet meer. Is dat toch? De man karaman zijn karaman brada, de man aksaman tak brada. Hoe of wat, wanneer, is dat toch? En hoe laat, is dat toch? Op een heden verplicht voor de staan dat je, want ten aan een burger, dan moet je karaman toch. Dus allemaal vergissing, contact zo, allemaal vergissing, allemaal boeriki dat me kataka staan dat je. Dus ik was het tekiara. Nou, allemaal kan zijn tek, jere nou, even we zijn tek maar zijn dicht bas, maar we boem, maar nou aan kan zijn tek moro. Maar goed, Atori dat taki. De ontwikkelingen nu, hij wordt gecremeerd. Nou, we raden hem een NDP aan, vooral Tante Inke. Geen crematie. Zei je niet? Ik zei maar leren in de Bijbel toch. Van stof zijt gekomen en tot stof zult gij wederkeren. Is dat toch? Dus we potten man in een berpe en we bouwen een big beeld gaan drapen. We bakken hem af met een pressie trouwens. Pilgrim pressie. Dat alle de jongen zien die jongen nou. Die ko jeref bouterse. Bakatere komt je morgen ouro, dan heb je morgen verstaan. Want naarmate is dat toch atorische guangalanga. Tra omstandigheden ook kon, met door je zitakeren, en man bij altijd gelijk. Dat ik al wakka go drapen. Maar stel je een vraag nou. Dat pitje biara. Bouters en oude man, bouters het altijd vrede. Met hoe bouwen ze nou op. Liep schuitie naar Makandra. Dus nu zeg ik, oké, liep schuitie naar Makandra. Chantoki, moet je daar gaan, maar moet ik afscheid van je chatori. Nou, maar tegen eerlijk, maar dat is niet mijn mening. Trouwens aan de man, aan de demora, maar de nabestaanden van man, vooral Tante Inke, no de man drapen. No VHP'ers, no NDP'ers, no aan NPS'ers, no ABOP'ers en no PL'ers. Is dat toch? Nee, man, dat is dat man, brada. Maar die mannen hadden toch ook lang gesproken, uren? No, brada. Bijvoorbeeld, Ator zei het ook drapen. Eigenlijk de man, kartan, ko actiechan, leren het chan. Bouten zijn de moro, comfortabel zijn janga bouten zijn betaki. Urenlang, bakari teka makti abra. Het zou niet goed zijn voor de vrede, dat allemaal kon, allemaal dat je met me afscheid. Even kunnen we maar not about doorgaan. Want dat bij de stelling voor bouten zijn toch. Kona ini, nya en dringi, zolang hij woont ook ja kondere. In afloop me, loop kondere. Want toen jassen en hoe loop alles maar. En dat de NDP het demonstreert ook. Dus het zou goed zijn. Iedereen is welkom. Iedereen is welkom, kon ik afscheid. Nee, maar we nog een staatsbegrafenis toe. En ook een staatsbegrafenis? Nee, maar dat doen we nog toe. Dat zou ik kiezen. Volksbegrafenis. Hoe zie je het voor je? Van mijn shama. Moet ik die pengel wenderen, mi beda srnaite. Even we shot deden dat je brada. Even we shot, dus volgens mij maar een volksbegrafenis toe. Want alles maar bij elkaar dwars door elkaar heen. Dwars in het berg, jumpen zo, en bari. Ik heb dat meegemaakt, dus brada. Voor deze reden Lano Bouters een volkspresident. Geen volk, geen staatsbegrafenis. Met een volk. En met een volk. En dan blijkt maar. Hen staan in Japanesis, Nesi, Inji. Is dat het ook? Alle net maar moest komen. Wat zegt hij? President Santokki zou zijn medeleven persoonlijk aan mevrouw Bouters laten overkomen. Hé, telefonisch. Hé, brada. Nou, dat zijn de beesten. Maar dat is sorry toch? Amande bij betrokken in het Tori. Dat doen we sabi. Dat doen sabi. Vandaag of morgen gaat het uitkomen. Kan het in mijn demoro? Gaat het uitkomen. Alexander Mataki. Een 60-jarig plan voor Holland. Ik kan geven een vrij nood ook. Bouters dat dit ook ba. Maar de noodwijn. Er zijn hier in Nederland mensen die nog beschermd moeten worden. Dat maakt de noodwijn. Dus het is president van Suriname. Via de telefoon zal hij zijn medeleven
bekendmaken aan mevrouw Bouterse. Nou, bigi bara ja so go na news. Kan je nou fake news ook toe ja. Rek van we zijn na fake news is de dwars in een contra. Ik zei maar misap taka na fake brada. Want brada mine vertrouw me eigen schaduwelijk van ik nap ja. Last dan chan. En zijn diepe bende. Dat is hot nieuws op dit moment. De vraag, want los mij. Mevrouw Simons, Jannie Simons, tante Ingrid, Bouterse, met Baruno. Vandaag of morgen was aan Sami Gwentaki. Win suma teka kondre abra. Eerst is zo'n ruim op naar rechterlijke macht, allemaal. En win suma op het naar jong boy, jonge rechters naar de wanati, ana trobi. Maar de man is dat doen, unom vergessen naar dingen, want het ding, Bouterse vergessen naar dingen. Hij had een te sterke geloof dat we kunnen recht en wet. Leg van Marcel Oostburg is voor Jan, Chan en Alleman. Jan, Chan en Alleman. En ik knap dat idee, dit op Kruiskade. Je tak een volksbegrafenis, hè? Poku, dansi. Poku, dansi, alasani. Dwars door alle straten. En je ziet, brada. Tegen Sasara, niet met hij gaat ook al laatste interviews mee. Die mi ber mi ma, al laatste san jimi ma. Na dansi, brada. De blakama is dansi, na blakama tap de skoure. Je tak, dede, ik was sabana. Maar ik gooi naar vreugde. Want het begint van nu eigenlijk. De leerroute tak na tegen geboren. Nee, de kree. Want de sap zo op zijn van jullie bij fasi olon tapak rond tabris. Maar tegen de gooi baka. Na precies, brada, bossing. Precies, we bossing. En brada, alla brada nga sa, alla ras, alla volk. Uno def mek trobi era, uno mek trobi. Na precies, lek sa bas leruno. Bas leruno take on. Na uno, aba kondre. Uno, moet beslissen zijn dan kondre. Bakrabasi die gerete, maar akaba. Akaba Mukono. En oké, je hebt een primeur gegeven dat je vertelt wat je daar had gezien in het huis. Nog een keer, zij bij China Osobaga, voor zij die het gemist hadden? Marlon Brando, Vito Corleone, Mafia. En zij is de Godfather. En dat heb je gezien. En dan ben je Godfather. En dat Marcel Oostburg, tak en toe in een killaas interview sa gilas. Tak Bas, ben je een gangster, maar in de feiten zijn in Nederland, in de positieve zin. Want een man heeft gehad nou als man. Een man wil als man. Maar Godfather, affaire zou zien, brada, het was een topic. Het was een topic. Goed. Afvallig en Lucky. En heb je nog nieuws? Iemand takwansanete, iemand bar bepaalde maar odete. Wil je nog dingen zeggen? Met bar odi na alles maar. Specifiek in het chinsta na Israël na de baras me. Na de baras me jasa in a country. En met bar des maar takere no. Uno bezig na vraga. Un liba vraga. Uno bezig na sametaki. Taka deze wat je bas goe. Vreugde. Lafu bari dringi alles maar gezamenlijk. Min fi Hindustani, Barkabai, Euroan Negre, Blakaman, Euroan Japanese, Jojo, Euroan Snezi, Isabito, so one shuno, Charamangwe. Nanga de Inji, Charamangwe. Broederlijk naast elkaar hem naar zijn laatste rustplaats brengen. Ja mensen, dit was het weer. Cultuur TV speciaal voor jou. Hier op de Kruiskade. Dank voor het kijken. En wij zijn er natuurlijk zo gauw mogelijk weer bij jullie met het laatste nieuws. Zodat we weer in Wasani. Dan komen we weer met het nieuws. De collega's in Suriname, maar ook in Nederland. Nieuws hoe dit heeft taki. Is er nog iets? Want de Chiwatorich en Wenk ja zo. Heb je nog nieuws? Nou, ik heb geen nieuws meer, maar ik van Abigi Brada die stak in van een staatsbegrafenis of staatseer. NDP no hoor massamite ete no massamite no hoor ete maar die die Oberi of Bron. Adi dat o de amoro bigi massamite en dat in wantra politieke partij kan go dok. De man kan broeien van de man wanneer Yoshi van Akel ben bigi. Wie er toekomt, is dat weer toch? Dus dat na Asan Sami want tegen de man. Zonder die koppennamen brug naar Boude.
Ubogwanga Veer, Bosjebrug naar Bode, Ubogwanga Veer, snelweg naar Bode. Isabi toch, sma no bouw man go stuka naar buitenland. Want ano bede, mi best daar een lagere school, mi best daar OSP Tunya school. If Fenne bedrijf akondre best stabiel toch, brood met stabiliteit. Dat zeide de man beser wan cup soft, iwan broodzakje, nanga wan rietje tap scoren. Isabi toch, tap as scoren dat ook toe bijvoorbeeld, mi mek misa na etnische, hoe zeg je het, rassen, leerkracht bediscrimineer ook toe. Dus, dan ik nog maar een korte Oom D is de enige leider die ons bijeen heeft gebracht. En wij moeten dat, wij die nog in leven zijn, wij moeten dat weer overnemen, overdragen en blijven bouwen. Deze politieke leiders hebben het land, hoe moet ik het zeggen, ze hebben het land kapot gemaakt. En de man een soort rassenverdeeldheid kon onder het volk. En aan tapu, aan stop. Isabito, want het maakt het land kapot. We zijn 40 tot 50 jaar teruggegaan in de tijd. Dat kan niet. We moeten 25 mei 2025 afrekenen met deze gasten. Thank you, brother. Thank you, brother. Mensen, ja, man, dat waren de woorden van Beta. En natuurlijk, wij blijven spuiten hier op de Kruiskade. Mensen, wij danken u voor het kijken. En zeggen tot een volgende keer. Blijf Kulturo TV volgen. En subscribe, want dat is ook belangrijk. Dankjewel. Tot de volgende keer. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Blijf Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana.